Wat zei je nou? Johan. Oh, ik heb al was leuk, leuke tijd. En op een gegeven moment wist ik ook op een gegeven moment niet meer wat te spelen. En toen dacht ik van nou, ik ga maar liedjes spelen van de overleden toen zoveel muzikanten, gewoon oude bluesmuzikanten, gewoon mensen waar ik wel van gehoord had, maar ook niet per se kende. Maar ik vond het dan mooi om daar de muziek mee te openen. Dus op een gegeven moment ging er een Nederlands icoon overleden. Toen dacht ik, nou dan speel ik daar ook een lied van. Maar paste niet helemaal bij mij, dus ik dacht dat het eenmalig was. Maar ik ben dit blijven spelen. Ik vind het een prachtig liedje. Ik zing dit elke avond als ik het zing ik het voor mijn dochter. Omdat ik het ontzettend goed bij haar vind passen. Het is een prachtig, lief meisje. Liedje is niet van mij dus. Is van Koos Alberts. En het heet Zijn het je ogen. Ja, de wereld kreeg een kleur erbij, toen jij me zei, ik zie je zitten. En de zon is een beetje meer, die eerste keer met jou. Alle vogels voelden steeds die melodie, en ik zing hem elke dag als ik je zie. Zijn het je ogen? Is je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij jou ben? Zijn het je ogen? Is het je lach? Zijn het de dingen waarom ik jou niet kan missen voor geen dag? Elke dag is een wonderdag. Ik kan geen dag meer zonder jou zijn. Sinds ik jou ken is een hoop ik zweef en veel meer leef als ik. Nee, er is voor mij geen tweede zoals jij. Dus ik wil mijn hele leven bij je zijn. Je ogen, is het je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij jou ben? Zijn je ogen, is het je lach? Zijn het de dingen waarom ik jou niet kan missen voor geen dag? Alle vogels voelen steeds die melodie, en ik zing hem elke dag als ik jou zie. Zijn het je ogen? Is het je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij jou